dacht, de poort is open, dan zal Ralf er wel zien. Enig idee wat het is? Geen idee. Oh, Toes, denk ik. toes, maar de poort is open. Ja, ik zie het. Dan denk ik bij mezelf, als de poort open is, dan is er heen. Dan is hij misschien. Nee, eerst nog eens. Oh. Je ziet die vaste bezoeker? Nee. Nee? Nee. Oké, word ik af en vragen van wat we hierheen doen hoor. Nee, dat niet. Oh, Zorgt een auto staan. op de fiets. En wat doet jij zo de hele dag als er crisis is? Toes zitten. En als er geen crisis is, wat zou je dan doen? Ik werk op de provincie. Dus. Dan wachten tot een tractor voorbij is. Dus op het gouvernement. Jazeker. En wat doet je door als ik vragen mag? Bode. Eigenlijk had ik het idee al voordat je het zei. Nee, serieus. Ja, misschien heb ik ook ooit wel eens een keer gezien door zo de Veel collega's. Maar wat duidt een bode precies? Een bode, dat deed een stukje beveiliging, bewaking. Het college verzorgen, college plus gouverneur. Vooral bij symposiums. Kleine ontvangsten, grote ontvangstdiners. Heel divers. Dat moet ik zeggen. Ik dacht dat wij diverse beroep hadden, maar een bode op het gouvernement. Is ook divers, ja. En hoe lang doet je dat al? 20 jaar. Alsjeblieft. Ja, alsjeblieft. En 20 jaar geleden, toen word je toe aan iets anders. Ja. Of je ziet je doorheen gerold. Gewoon een vacature heb ik gesolliciteerd, hè. Dat was ook de vacature verboden. Ja. Kunt je ook nog iets herinneren van dat sollicitatiegesprek? Want ik neem aan dat er wel enige concurrentie was, of niet? Er was wel concurrentie, dat klopt, ja. Nou goed, dat is gewoon een gesprek met 3 leidinggevenden. En, nou goed. Na het gesprek zei ze tegen mij, de kruis nog gaat duren, of niet? Nou goed, kreeg je weer gaat duren dat je nog een keer moest komen. En bij het derde gesprek bleek dat gewoon aangenomen. 3 gesprekken gehad. Ja. Nou is het natuurlijk wel zo dat als er bode was op het gouvernement, de kums overal in het gebouw. Ja, klopt. Dus er moest natuurlijk wel een bepaalde mate van betrouwbaarheid hebben. En Horen, zwijgen en zien. wat op het gouvernement gebeurt, dat blijft op het gouvernement. Juist. Dus moet je dan ook iets ondertekenen van geheimhoudingsplicht of zo? We hebben de Ede afgedaan. Serieus? Ja. Met de hand op de Bijbel of wie heet het? Nou, nog net niet. Maar dat deed elke ambtenaar. Ja, want je ziet natuurlijk dan ook, je ziet ook ambtenaar, ja. Ja, juist. Een van de leukste banen op het ganse provincie, Ik Joes. denk wel de leukste, ja. Je kent ook iedereen natuurlijk, hè. Ja. Zien er bepaalde mensen binnen het gouvernement, deputés of zo, of als ze zegt, nou, door lag ze dicht Nee, de ballen mee hoe te boksen, met zo maar ja, gezegd. voor mij zijn ze eigenlijk ook allemaal hetzelfde. Zien ook maar goede mensen. Allemaal gewone mensen. Hey, en de gouverneur zelf, want hoeveel heb je er meegemaakt in die 20 jaar? De 3. derde, ja. Gouverneur van Voors, Frisse en hoe hebben we meneer Bovens. Ik kon niet de hele flauwe vraag stellen van wie was nou de leukste van de 3. Maar daar geef ik toch geen mening over. Precies. Maar wel 3 hele verschillende types ook, hè? Ja. Zou je wel dan zo ver kunnen gaan dat je zegt van Theo Bovens is echt een gouverneur van alle mensen? Dat zeggen ze, hè? Ja, maar je kent hem beter, denk ik, als menig Limburger. Ik vind hem een goede gouverneur, ja.
En wat maakt hem een goede gouverneur? Omdat het een mens is. Kijk, Hoe ze werken, hè. ja. Hoe gaat het dan in de dagelijkse praktijk? Wie spreekt jij de gouverneur aan? Met gouverneur. Met gouverneur. Ja, Dus het is altijd van een gouverneur, goedemorgen. altijd. En wat zit de gouverneur tegenover? Nou, dat ken ik wel met naam. En noemt ook dan bij de voornaam? Of Ja. Ja. Hij is altijd geïnteresseerd. Dat vind ik wel prettig. Ja? Ja, we maken wel af en toe een pruitje. Op zijn tijd. Leuk. Ja, En dat giet dan ook gewoon... dat kunnen we van vakantie gewoon, hè. Ik bedoel, mooi is dat toch? ja, waarom niet? Dat ze een zo'n leuke band ontwikkelt met een hoogwaardigheidsbekleder. Ja, juist, ja. Maar dat kan, hè. Moet kennen. Vind ik wel, ja. Maar voor hetzelfde geld was het niet eens zo. Dat kan ook, ja. Hey, wat is het allerleukste aan nog werk? Even afgezien van dat het een heel gevarieerd beroep is. Ja, dat is toch veel mensen, veel verschillende soorten mensen. Pluimage. Van hoog tot laag, ja, zeg ik altijd. Dat vind ik wel leuk. En ja, gewoon de ontvangsten, recepties. Ook veel gezelligheid. Ja, het is gezellig werk. Ja. Als ik nou mezelf koos veranderen in een vliegje, hè, en ik zou in een dag bij je ook op de schouder mee Ja. gewoon, zou ik een leuke dag hebben? Ik denk het wel, ja. Ja. Het is een goede werkgever. Het is altijd gaat te blijven, hè. En dan terug naar het begin. Ja. Je hebt Wie geen druk. verschrikkelijk is het dan als er zo'n leuk werk is, dat ze een mens is, hè? Ja. Want dat ziet je, Dat ben ik, ja. om dan toes te zitten. Dit is heel leuk. Maar het wint. Het wint heel snel. Heel snel ook nog. Vind ik wel. Dus misschien, ik ga heel graag naar mijn werk. Ja. Ontzettend graag. Maar het wint ook op een gegeven moment als je toe zit. Dan ga je op die gemaakte tas koffie drinken en dat deed ze normaal nooit. Och, je ziet zo'n type die altijd werk zoekt. Ja, ik Er is sta, altijd wat te doen. nee, maar ik sta om 5:45 op, ik spring op de scooter of op de auto en dan ga ik naar mijn werk. En dan drink ik toch een tas koffie. Nu deed ze dat samen met de vrouw. Hè. 5:45. Ja, ja. Het gebouw gaat om 7 uur op. Hè. En ziet je dan ook meestal een van de eerste die op... Ja, dan ben ik wel de eerste. Ja. Je ziet altijd de... Maar niet altijd. Nee. Nee. Vaak. En het eerste wat je dan doet is een tas koffie pakken Ja, en dan een rondje maken. en een rondje maken. Ja, je gebouw openen. Hè. Dat is ook wel een mooie tijd. Hè. Dus je hebt de sleutel van het... Ja. Dat is er. Oh, dat weet ik op half. Nee, ik verwacht hem toch wel in het moment. Maar wat is nou... Stel nou, hè, want we gaan Ja. nou richting de... alles scheidt over de 1,5 meter. Ik neem aan dat als er een 1,5 meter modus in het gouvernement wordt ingevoerd, dat jij door nou bij betrokken zal zien. Wie gaan we dat Nou, doen? ik heb toevallig met mijn baas gebeld. Het gebouw is eigenlijk op slot. Daarvoor heb ik ook vrij. Of vrij, ben ik thuis. Ja, Maar de komende periode dat het gebouw weer open gaat. En dat zijn er veiligheidsmaatregelen. Jongens, hij komt zwaar. hij komt. Ja, ik heb hem juist gebeld. Ik Oké. zeg de NOS staat in de tuin van dich. Oh, hij kost direct als NOS herkend. NOS Ja, ook nee. ja. Ja. Hey, bedankt. Ja, super. Hoi hè. Maar je hebt met de baas gebeld en wat zei hij? Nou, er werden gewoon maatregelen genomen, zo wie dat overal is. Schotten werden er geplaatst. Er komen voorlopig ook geen bezoekers meer binnen. En nu zijn er maximaal, mogen er maar 30 mensen werken. Mondkapjes. Ik weet niet wat ze willen.
Zou wel jammer zien, hè? Want met een mondkapje herkent nemens de gouverneur meer. Ja, wel. Of misschien een mondkapje met door een stevel op. Ja, dat kan. Dat kan. Ja. Nee, maar alle gekheid op een stokje. Het is een groot gebouw. Ja, klopt. Want hoeveel mensen werken er normaal gesproken op een dag op het gouvernement? 800. 800. En dan hebben we dus 100 in de boete in zitten. Kent je alle gezichten? Nou, natuurlijk niet. Niet? Die van de boetendienst, die zijn er veel binnen. Hè? Nee, maar die binnen, Ja, die ken ik de meeste wel. daar heb je wel een goed... Ja, Dus als je er rond zit lopen van de huurt je eigenlijk niet toe, dan heb je een goede dat neus. heb ik ook gezien. Ja. Dat heb je gauw gezien. Maar goed, vooral bij pasjes, hè. Toegangspasjes. Even koffiedik kijken natuurlijk, maar wat is ook gevuld? Wanneer denk je dat de bode weer aan het werk in gaat? Nou, verzin beperkt als bode aan het werk. Maar we hoeven niet allemaal inzetbaar te zijn. Omdat er maar 30 tot 40 mensen werken, we hebben ook geen ontvangsten. Snap je? Dan hebben we niet zoveel personeel nodig. Ja. Ja, het zal binnenkort, begin juni, begok ik op. Oké, begin juni. Ja, als het weer wat verder versoepelt, ga je het weer. Ja, ja. Dat is- En god je dan die testjes koffie met de vrouw missen? Ik denk het wel, ja. Maar ik ben ook wel blij dat mijn collega's zijn. Ook dat zal weer snel wennen waarschijnlijk. Dat is altijd alles wend, hè. Wat dat betreft. En je woont hier? Ik In woon Berg? op Veld. Veel. Ik vond het gezellig. Ik ook, zo Ja. onverwachts eigenlijk. Ja, hè? Ja, zo zien we hier. Ja, dat maakt mij niet goed. Mijn moeder vergaat, hè. Heel interessant. Dankjewel.